Oh ja, even fouilleren. Ja, mag je even fouilleren? Mag je even fouilleren? Even kijken. Heb je geen wapens en zo? Oké, dan mag je naar binnen. Ja, jij ook? Heb je ook geen wapens? Nee. Nee, oké, dan gaan we naar binnen hoor. Want ik wil heel graag even de Margrietschool horen. Waar zitten de Vosserschool? Meestal wie het zo dat we uitnodigen waren voor voorstellingen. En nu is een echte kinderochtendseizoen in het leven op. En weer alle basisklanten van de Schelling onwezig wezen kunnen. En daar doen we graag om af. Merk je wat als squallen van de Oeral? Nou ja, nou deze week erbij en die gaan wel naar het theater daar. En die komen hier ook wel op Westerkijn. Ik heb de oudere groepen, dus dat is wel heel leuk. Die gaan ik mooi mijn koor al helemaal. Ik ben juist de Westerkei geweest en dat soort dingen. En naar de braderie en dat soort dingen. Ze wilden ik wel mijn grut terug dat Oeral de squallen ik wel heel goed beloept zeg maar, bij de thema's gewoon alle hier en daar. Krijgers van volwassenen binnen er op de Bennemoorn en koffie peteren in het Mediacafé. Deze keer maar de dochter van festivaldirecteur Joop Mulder. Weet je ook wat Oerol is? Wat is Oerol? Nou, straattheater. Straattheater? Ik vind het wel leuk eigenlijk. Vind je het leuk? En mag je heel vaak met je vader mee of heeft je vader het heel erg druk? Nou, meestal is hij niet thuis. Wat vind je van deze kinderdag? Ik vind het super. Dan kunnen de kinderen hier ook een keer heen en dan zijn allemaal leuke activiteiten. We hebben hier nu die windnomaden die op de Noordsvader staan. Die maken ze hier in het klein. Ze maken straattheater mee, ze maken muziek mee. Op een of andere manier wat wij normaal gesproken voor de volwassenen doen. Doen we gewoon 1 ochtend voor de kinderen om hun kennis te laten maken met het fenomeen. Is Jesse nou ook een goede adviseur voor jou? Nou, als er dingen zijn die ze niet leuk vinden, krijg ik het wel te horen. Dan zegt ze, nou dat vind ik heel erg stom, zegt ze dan. Ja? Is dat wel eens gebeurd dat hij iets heel erg stom vond? Ja, ik vond het wel jammer dat de binnenzee weg is, want dan is hier niet echt veel leuke dingen te doen voor kinderen. Als je hier zonder schooltijd komt, dan ga je hier gewoon heen en ja, dan is er niet zo super veel leuks. En dan, wat zegt Joop Mulder dan? Ja, nee, daar moeten we gewoon goed naar luisteren. Dus we moeten gewoon in de toekomst kijken of die binnenzee, wat vroeger echt een hoek was waar kinderen konden spelen, leuke dingen beleven, dat die weer terugkomt. We hebben gedacht van oké, we gaan andere activiteiten voor kinderen doen. Maar ja, je hoort gewoon van de kinderen nu dat ze eigenlijk allemaal de binnenzee wel weer terug willen. Dus nou ja, dan moet ik heel goed naar haar luisteren.